Nog een paar dagen en dan maaien we net meer zonder noodzaak naar boeten. Het kabinet had Joert besloten om een jongensklok in te stellen. Maar wat vinden de meesten in Noord-Eerst-Friesland hiervan? Wij vregen het ze, Joert. Goeie jongen. Wat vind je ervan dat er een jongensklok komt? Oh, de heel bad, jong. Ja? Ik zit jongens daar thuis, daar heb ik geen probleem mee. Je bent een jongens, dus het is net op paard. Nee. Ik ben net een disco-man, hè. Nee. Lekker thuis zitten, niks van horen. Denk je dat het helpt? De avondklok? Ja, wat zou ik daarvoor zeggen? Onder de ouderen misschien wel, maar ik denk dat de jeugd daar een beetje over zou denken. Ik denk dat die wel naar elkaar toe gaan. Maar ja, dat is mijn mening. Ik weet het net. En ik snap het aan de ene kant wel, maar ik snap ook dat mensen het irritant zouden vinden. Omdat ze bijvoorbeeld naar vrienden of familie willen of zo. Of soms werk. Dus daarom aan de ene kant wel, maar ook weer niet. Jullie vinden het wel goed dat er iets tegen gebeurt. Ja, dat wel, want het moet wel gestopt worden. Wat vind je ervan dat er een jongensklok komt? Ja, nou ja, op zich altijd datgene doet wat we ervan verwachten, dan is het nodig, maar ja, het viel wel wat opsluiten. Nog meer beperkt hij nu zijn vrijheid, dus ik had er wel wat een verdeelde mening over. Wat vind je ervan dat er een jongensklok komt? Right. Ja, er moet toch wat gebeuren, denk ik. En er is overal commentaar op. En er ben altijd wel zin worden, maar we moeten toch wat met z'n allen. Ik voel me er maar bij. Dus je vindt het een goede zaak, want je komt zelf net jongens nog boeten eigenlijk. Nee, het is voor ons ook net zo moeilijk wat dat betreft. Heel goed. Ja. En waarom? Helemaal voor. Nou, dan kunnen de mensen meer thuis blijven en dan krijg je niet dat je al die besmettingen krijgt. Want u denkt dat de mensen erdoor wel thuis zullen blijven, dat ze zich aan houden. Zullen ze wel moeten, want anders krijgen ze 95 euro boete. En dat zullen ze niet willen. Wij hebben niet zo vol te klagen, maar voor de jeugd vind ik het soms wel eens een probleempje. Want als ik zelf jong weer, ja, dan zie je de lietse kant zie ik wel eens een beetje op van zeker in de stappen of niet. Maar eigenlijk moet iedereen zich erom houden. Dat moet ik maar belitten.